Nog eens welkom aan Elsen die het RTV NOF volgt hier live van Oude Zeediek bij Holwert. Naast de bak werd de Vickers Wellington in de Arnhem man uitgegroeven is. Mij hadden bemanningsleden, dat is de verwachting. Het gaat om Warrant Officer Charles Alfred Matras uit Australië, Sergeant Thomas Ball uit Prestwich, Sergeant Norman Ronald Perry uit Greenwich bij Londen, Sergeant John Priestley uit Wales. En Navigator Sergeant Alfred Mortimer uit Yorkshire. En ja, Joet is het programma ongeveer zo. En dat weet ik net uit de holle, dus vandaar dat ik mijn telefoon erbij heb. Een toespraak van de burgemeester Johannes Kramer. Daarna komt er een toespraak van de ambassadeur van Australië, Gregory Allen French. Daarna komt er een toespraak van de plaatsvervangende ambassadeur van het Verenigd Koninkrijk van Great Britain en Northern Ireland, Keith Allen. Daarna werd de Last Post spelen door cornetist van het orkest Koninklijke Landmacht, de heer Pieter Bergsma. Er is een minuut stilte. Daarna werd de refaille spelen op een ei door Pieter Bergsma. Er komen de volksliederen van de VK en Australië ombaar. En daarna werden er een verskaat onkrans online terug onder de commissaris van de Koning Arno Brok, de burgemeester namens de gemeente Johannes Kramer. De diagraaf van het wetterskip, omdat natuurlijk deze locatie van het wetterskip is. Het is de zeekering, wat uit het niks uiteindelijk een gat ingroeven is na een groot onderzoek. En alles wordt ook meten tijdens deze grote operatie. En ja, uiteindelijk komen er ook nog een aantal blomstikken die deelijn worden bij het bedenkingsplak van de 5 omkomen mensen tijdens de Tweede Wereldoorlog in 1943 wie dat hier eigenlijk midden in de Zeediek bij Holwert. Dames en heren. Dames en heren, allemaal hartelijk welkom hier op deze bijzondere plaats waar we vandaag een hele bijzondere happening hebben. Een hele bijzondere herdenking. Welcome to all of you English people, Australian people, ambassadors, etc. Mijn naam is Didi Boskma, ik ben communicatieadviseur van deze gemeente en ik had het genoegen om samen met heel veel van mijn collega's dit te mogen organiseren. Waarvan ik heel erg van heb genoten. Dank u wel. Hoe is het programma? We gaan straks eerst de speeches doen. Daarna gaan we naar de Last Post, minuut stilte, de reveille. Dan hebben we de volksliederen van de beide landen. En daarna gaan we tot de kranslegging over en vervolgd door het leggen van de bloemen. Die kranslegging en die bloemen geef ik aan welke volgorde dat is. Mag ik dan nu eerst, ik wil jullie vragen, hebben jullie de telefoon allemaal uit? Dat zou heel fijn zijn. Dat stoort ook niet op de zenders. Dank u wel. Mag ik dan nu als eerste vragen hier naar voren te komen onze burgemeester Johannes Kramer. Ja, dank u wel, Didi. Welcome to you all, especially to the relatives of the deceased crew members, but also a special welcome to the ambassador of Australia, Mr. French. He is accompanied by the military attaché of Australia, Lieutenant Colonel Elias, and the deputy ambassador of the United Kingdom, Mr. Allen, our own commissioner, US-commissaris Arno Brok, the Deputy Commander of the Royal Netherlands Air Force, Major General Adang, Deputy Commander of Leeuwarden Air Base, Commodore van Egmond, and he's accompanied by Major Ter Herre. And also, of course, the Dijkgraaf, literally Count of the Dikes, but the chairman of the Frisian Water Board, Lucette Kroon. And of course, the members of the local Remembrance Committee. Mevrouw Patrouille, she's here. And of course everybody else. Today marks an extraordinary day. First of all, a day of profound significance for you, the relatives, as the aircraft, once carrying 5 men to whom you are directly related, will be recovered after more than 81 years. This event removes the last physical vestige in our soil of the immense sacrifice made by them and your families.
It's also a significant day for the official representatives of the United Kingdom and Australia, with the retrieval of an aircraft from your military forces. It stands as solid evidence of the vast efforts and the steep price paid by your nations for victory and consequently our shared freedom. For us Dutch, it is also a notable day. Contrary to our instincts, we breached our main sea wall, and today the purpose behind this action is revealed. We aim to provide a dignified final resting place for the men who brought the ultimate sacrifice for our liberty. Moreover, it's also an important day for the people of Holwert. The local committee has honored the deceased crew members with profound respect every May the 4th, our National Remembrance Day, for years. The last ceremony this spring, attended by hundreds of local people, demonstrated that even after 81 years, there is still immense respect, appreciation and gratitude among our citizens. Remarkably, during this last commemoration, 5 geese flew past in a subtle tribute, as if representing the 5 crew members who perished. The correct phrase would be goosebumps, I think. The national program Aircraft Recovery of the Dutch government is a program to recover missing aircraft and airmen, and made it possible for our municipality of Noord-East-Friesland to fund this recovery. Those recoveries are very expensive, and without the help of this program, those recoveries, like here in Holwert, wouldn't have been possible at all. Salvaging a bomber and its crew is a formidable challenge. It becomes particularly complex when the aircraft lies 10 to 50 meters deep in dense marine clay, even more so beneath a sea dike, a crucial flood defense. This results in a technically demanding operation and an administratively intricate process involving laws, regulations, permits, subsidies and time constraints. Safety is paramount and the dike must be restored before the storm season begins. A hell of a job. While it's impossible to acknowledge everyone involved, special gratitude is owed to the Friesland Water Board, the Weatherskip. Their singular mission to protect us from the sea and their positive actions are indispensable. My heartfelt thanks goes out to them. Regardless of the impetus for the bomber's retrieval, the most significant aspect for all concerned is the dignified interment of the crew at long last. The breach in the dike is also somehow emblematic of the void in the lives of the bereaved families present here today, those unable to attend or those who passed away in the time between the crash and today. Hence, it is my sincere hope and desire that today, and with the recovery of the Vickers Wellington and its crew, the profound gap in your lives and memories may somehow and somewhat begin to heal. Thank you. Thank you, Mr. Mayor. May I ask the Ambassador, Gregory Allen French, the Ambassador of Australia, His Excellency. Thank you, Mevrouw Didi Boskma. Dear family, next of kin of the brave crew of Wellington HE 346. Meneer commissaris Arno Brok, meneer burgemeester Johannes Kramer, chargé Keith Allen, dijkgraaf van Wetenschap Friesland Luzette Kroon, plaatsvervangend commandant luchtstrijdkrachten generaal-major Robert Adang, commandant van vliegbasis Leeuwarden Commodore Marcel van Egmond. Dear representatives of all those who have contributed to recovering the brave men of Wellington HE 346, distinguished guests,
ladies and gentlemen. It's a privilege to be with you all here today, next of kin and all who are contributing to this effort to commemorate the crew of Wellington HE 346 that we see here. For our part, I wish to warmly welcome all the families, next of kin from Australia and Great Britain, who have come to honour the memory of your family members, these brave airmen. And I wish to thank from the bottom of our hearts all those here in Friesland and in the Netherlands who are putting so much effort into respecting and remembering the sacrifice of our fallen. It may seem at first glance a little unlikely that we Australians from the other side of the world should be coming together with you here today to commemorate an event that occurred more than 80 years ago. But I think we can explain it all in just one word: freedom, vrijheid. We, together with you, our Dutch and our British friends, are determined to cherish and maintain the precious freedom which our ancestors sacrificed so much for. Today, in commemorating the sacrifice of the brave crew of Wellington HE 346, Australian Charles Alfred Matras and his British comrades in arms, Alfred Mortimer, John Peter Priestley, Norman Ronald Parry, and Thomas Ball, we are reaffirming our shared gratitude to these 5 men and to all who fell for our freedom. And we are reaffirming that they did not lay down their lives in vain, that we still cherish and defend the freedom that they earned for us. And this shared commitment has been a defining feature of the deep, strong, and diverse relationship between Australia and the Netherlands, a relationship that goes back more than 400 years to the first European contact with Australia through the Dutch navigator Willem Janszoon in 1606. This relationship is built on shared values and countless shared lives. These ties were tested and deepened by our shared pain and sacrifice in the Second World War. Looking from opposite ends of the globe, we Australians and Dutch see the world in very similar terms. And the Dutch were among the first in Europe to articulate an understanding reflected in the recent Dutch and EU Indo-Pacific strategies that the future of Europe and the future of our Indo-Pacific are intertwined. But in so many ways, this insight that we are both intertwined was nothing new for Australia and the Netherlands. It's why brave Australians like Charles Matras came from the other side of the world to fight and to die here in the Netherlands for our common freedom. And it's why brave Dutch airmen like Lieutenant Colonel Everhardus Terolla, commander of the Australian-based Royal Netherlands Air Force Squadron number 18, fought and died in June 1944 for our common freedom in our struggle against Imperial Japan. For indeed, during the Second World War, while many Australians, like Charles Matras, died here fighting for freedom in Europe, many Dutch in our part of the world died defending Australia's freedom. In the Battle of the Java Sea in February 1942, when a combined Dutch, Australian, British, American naval force tried valiantly, but ultimately unsuccessfully, to stop the Japanese invasion of Java. And in the brave service of the 2 Royal Netherlands Air Force squadrons based in Australia in the Second World War, Squadron number 18 and Squadron number 120. Just as the monument here in Holwert states, "Wij zullen hen niet vergeten, lest we forget," so shall we Australians never forget those brave Dutch men and women who helped defend Australia between 1941 and 1945, and their sacrifice is immortalised in the Netherlands-Australian Memorial in our national capital, Canberra. And in recent times, the bonds that we forged in the Second World War have been renewed and strengthened, not least through the shared challenge and sacrifice of serving side by side in Afghanistan, and in responding together in pursuing truth, justice and accountability for the cruel downing of Flight MH17, in which both our nations lost so many lives, and the 10th anniversary of which we commemorated just on 17 July.
En ik zeg iets in Nederlands, want dat komt vanuit het hart. De ramp van MH17 was een vreselijke ervaring voor ons allen. En wij Australiërs hebben 38 mensenlevens verloren. Maar we kunnen ons geen betere partner voorstellen om onze gemeenschappelijke waarden te steunen en te beschermen dan Nederland. To conclude, in Flanders, not so far from here, an Australian grave from the First World War bears the following epitaph. And I quote, "Will some kind hand in that far-off land place on his grave a flower for him?" Today, our answer to this simple, poignant request is yes. We will place a flower in their memory, and may our answer always be yes. Thank you. Thank you, Mr. Ambassador. It is clear people have to help each other, not to fight each other. Thank you. May I ask the Deputy of the Ambassador from the United Kingdom, Mr. Keith Allen. Good morning, goedemorgen. Thank you so much for this very kind invitation to join you all this morning. King's Commissioner Brock, Burgemeester Kramer, Dijkmeester Kroon, Commander of the Netherlands Air Force, Deputy Commander of Leeuwarden Air Force Base, other representatives from the provincie and municipality, Ambassador French and Defence Attaché, and especially the families of the aircrew who have travelled from Australia, from across the United Kingdom in large numbers, which is great to see. Really nice to see you here today. It is an honour to be here with you today in the beautiful northeast Friesland as we gather to honour and remember the crew of Vickers Wellington HE346 of the Royal Air Force that was shot down on the night of 26 of June 1943. Het is een eer om vandaag hier met u samen te zijn in het prachtige Noordoost-Friesland om de bemanning te eren van de Vickers Wellington H346 van de Royal Air Force, die in de nacht van 25 en 26 juni 1943 is neergeschoten. Thousands of British and Allied aircraft were shot down and crashed over the Netherlands during the Second World War. There is an exhibit in the excellent Aviation Museum in Lelystad which highlights in very graphic detail the scale of the loss. Many were lost in this region, on land and in the water, many in the IJsselmeer. This morning we are here to recognise the recovery of the Vickers Wellington and their crew. I know this recovery operation has been highly complicated, has required very many permissions. In addition to the civilian contractors and especially laymen's, who I know work on other projects, challenging projects like this, I wanted to note the contribution of the Dutch Ministry of Defence, including the Recovery and Identification Unit and the Explosive Ordnance Disposal Service. They do an incredibly important job and with sensitivity and great care. I've been the Deputy British Ambassador in the Netherlands for only 1 year now, but I have Dutch family and I've had a home here in the Netherlands for over 20 years. I'm proud to be a member of our Royal Air Force Association in the Netherlands and also the Arnhem Fellowship. I've been hugely impressed by the many memorials to lost air crews throughout the country and the time and the effort put in by organisations and local communities like this to honour and remember our brave heroes of the Second World War and also the brave Dutch men and women who helped them and resisted occupation. As we shortly begin a year of 80th anniversary commemorations and celebrations of liberation in the Netherlands, I know we will continue to remember those who gave so much for our freedom. Finally, I would like to say a big thank you to the many hundreds of individual volunteers, including the many that are here today in northeast Friesland that made today possible.
These volunteers give up their own time to ensure that the sacrifice of those who served, including the crew of the Wellington, are remembered and honoured. Ik wil ook graag de vele honderden individueel vrijwilligers bedanken, waaronder de velen hier in Noordoost-Friesland die deze plechtigheid vandaag hebben mogelijk gemaakt. Deze vrijwilligers geven hun vrije tijd op om ervoor te zorgen dat zij die hun leven hebben wordt herdacht en geëerd. Dank u wel. Thank you. Thank you, Mr. Keith Allen. May I now have your attention for playing the last post by the cornetist of the Royal Air Force Orchestra, Mr. Pieter Bergsma. Then after that we have 1 minute of silence. Then he will play the Reveille. And after that the hymns, the folk songs of the United Kingdom, God Save the King, and of Australia, Advance Australia Fair. Mr. Pieter Bergsma.
Thank you, Mr. Peter Bergsma. Always very special. And we have good singers, I heard. Thank you. Well, now I'll ask people to lay their wreath. Hun kransen gaan ze leggen. As first, I may ask the King's Commissioner, Mr. Arno Brok. Bring hem daar maar in. Mr. Mayor and his wife. De dijkhout of Wetterskip Friesland, Mrs. Luzette Kroon. The Ambassador of Australia, Gregory Allen French, and Defence Attaché to Belgium and Netherlands, Mrs. Carney Anna Elias. Deputy Ambassador of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Keith Allen. Deputy Commander of the Air Force, Robert Adang, together with Commander of Leeuwarden Air Base, Marcel van Egmond.
Now, for the flowers, may I ask the relatives of the crew members, Rosalind Virtue, Ziva, Summer, Victoria, and Stephen. Rosalind, can you wait? They're coming. No, that's your. That's the father. From the Priestleys, we have 3 generations. Thank you. This is of the relatives of all the 5 members. Thank you. The board members of the foundation, of the Missing Airmen Memorial Foundation, Maris Loots en Jantine Weidenaar. Thank you. May 4th Committee from Holvert, Pietje Patrouille and her daughter Safira Alit Holverda. And the May 4th Committee from Ternat, Orne Talsma en Foppe Veenstra. Thank you all. Now we have reached the end of this official commemoration of the crew of the HE 346, who gave their lives for our freedom. We will be forever grateful to them. May I now invite you to come with me to the crash site, where Aircraft Recovery Staff Officer Koen Cornelissen. Koen, can you step aside, please? He will provide information about the recovery. Een bijzondere bedenking op een bijzondere locatie onder Zeedijk, ja op een Zeedijk, in de Zeedijk, naast de Zeedijk van Holvert. Burgemeester Johannes Kramer. Een indrukwekkend tafereel, denk ik. Ja, ze had mooi wel uitdrukken, de jager. Het is heel bijzonder wat hier gebeurt. Want had je het omschreven zoenen, Sandai, eerst maar eens even in de tariering. Je zit er alweer onder ei, maar dit had denk ik een heel soort tariering kosten. Ja, wees, hè. We staan hier letterlijk op een zeedijk. En ik weet niet dat de cameraman het zien liet, maar ja, daar 20, 30 meter hieronder, onder de dik zit een groot gat. En nou, als je dan de zee sjuggen, dan kan je wel van denken hebben dat het net eenvoudig is om zoks te doen. Zo'n het doel van de dik, namelijk dus veilig en droege voeten houden letten. En nou, dat betekent dus dat er heel wat bij komt zien. Toch hebben we dat machine al dient. Het wetenschap, de gemeente, de feestje. En ik denk dat dat heel goed was.
Want deze burging van, ja, uit een zeediek wij, hij je er eerder van jet van zo'n bijzondere locatie? Nou ja, dit is een specifieke locatie natuurlijk, maar we hier natuurlijk de berging van de bommenwerper op IJsselmar. Dat was natuurlijk ook een hele aparte klus en dat is dit ik weer. En gelukkig ben de bedrijven in Nederland die dat kennen en die dat ik onkennen en dat ik doggen. En daar ben ik wel heel wies mooi dat we dit ik nou dwang kennen, want ja, zo'n kans komt nooit weer. Nee, want de diekversterking die zit er aan te komen, ook voor dit pad van de diek. Dat wie uiteindelijk, denk ik, haast de onleiding. Nou ja, de onleiding concreet is het speciale nationaal programma wat toch minister Ollongren in 2018 insteld is. Om een soort geld om dit soort bergingen bestuiveren te kennen. Nou, dat had de reden geweest dat wij zeiden, nou, daar komen we daar graag voor in de beneming. En daarvan hebben ze dat doen we, dus dat ik betellen terug het Riek. En dat is dan ook de concrete onleiding om dit te doen. Dan de nijbesteden van de Vleeners die hier wienen, zeg maar. En nog steeds binnen. Hoe heb je contact met Harren Hoorn? Hoe indrukwekkend is het voor Harren? Nou ja, dat liet hem vanzelfs rieden. We hebben natuurlijk de stichting die ter onderzoek naar docht. Die heeft die mensen ik vond, een contactlijn. En ja, juist die onder hebben we met die mensen praten en moeten. En als dan al die verhalen niet heeft. Ja, het is wel heel bijzonder eigenlijk. Want ja, de vrouw die van die omkomen man ben vertrouwd. En die band daarvan en de bandsband daarvan, die ben je. Dus in feite, zo'n je die altijd net gebeurd wie, hin zij er net wist. Maar zoals je zei dat net. Zij hebben hun, die man die het verstaan ben, ik altijd eerd en over verteld en mijn foto's en dus die jaren er ik gewoon bij en de memmen van die man wien ik gewoon onderdeel van hun gezin en jems ik beppen. Dus dat is een hele persoonlijk iets en ja, dat is geweldig. Ja, want je kan ze hier ontvangen. Deze mensen die in het vliegtuig zitten hebben, krijgen nou uiteindelijk aansten haar laatste restplak, net meer midden in een zeediek. Dus denk ik echt nog wel een vervolgstap werd je nou echt van. Ik wil de rillings van krijgen eigenlijk. Ja, wij dragen het dan oer, maar onder instanties die daarmee bewaarderen binnen om militairen te begraven. Dus ik kom een militaire begraafplak. En dat is het plak waar ze tussen hun kameraden. Maar ja, ik de bedenkingen die erbij jaren. En dat is voor de familie heel fijn om te weten. Want ja, ze wisten wel dat ze hier lijn, maar nu ben ze echt te plak. Dit wat hier in Nederland gebeurt, wat de Koninklijke Luchtmacht dus uitvoert. En ik ben bevoorrecht dat ik dit mag leiden. Dat is uniek. Wereldwijd gebeurt dat nergens. Nergens in Nederland of in de wereld, worden vliegtuigen geborgen zoals wij dat in Nederland doen. Dat is een kostbare zaak, maar het is ook een zeer precieze zaak. Nou, en daar ben ik trots op. Ik ben er trots op dat ik dit met de luchtmacht, maar ook met de aannemer mag doen. Nou, ja, sorry. Heel goed. Otherwise my memory is not big enough to recall what he just said. But he said that digging up a plane in itself is not so difficult. But what makes it difficult are all the safety measures. For instance, there may be bombs present or ammunition, and everything that comes out has to be sieved because we want to find special, for instance, mortal remains or personal belongings such as rings or other personal belongings, cigarette cases we found in the past. And what also makes it difficult is that there are many there is polluted soil here, so we have radioactive materials, the aircraft fuel is polluted, and of course the sheet piling here has to be done to keep everything safe so that it will not collapse when people are working here in the excavation pit. We are very proud to do this as the Netherlands Defence Forces, and this is unique in the world, that World War II plane wrecks are being excavated, are being recovered for the purpose of finding mortal remains of the men on board. Wat het nog unieker maakt, dit proces, is, en dat is wereldwijd nog nooit vertoond, dat we hier 2 vliegtuigen tegelijk hebben geborgen, namelijk een Duitse jager in Halm, een Messerschmitt 109. Halm is een dorpje 16 kilometer verderop. Onderwijl waren we hier bezig met een dijkdoorbraak. Als je een gat in de dijk maakt, moet die ook aan de voorkant dicht. U ziet daar een tijdelijke zeewering. Dat zijn allemaal aparte projecten. Onderwijl moest hier een damwand in.
En dat zijn damwandplanken van 25 meter hoog. En onderwijl hebben we ongeveer met 100 transportbewegingen die Messerschmitt hier naartoe gehaald. En terwijl we hier ook bezig waren, waren we daar achter u op een verwerkingsterrein bezig. Dus ik was aan het opereren met mijn team op 3 plekken tegelijk. En nu komt dat allemaal samen. Eergisteren hebben we deze put kunnen ontgraven. Toen hebben we het laatste van de Wellington eruit gehaald. Dat ligt op het verwerkingsterrein, krijgt u ook allemaal te zien. Hartstikke interessant, want het is een tijdscapsule wat je hier openmaakt. En waar we het voor doen is natuurlijk de bemanning. Nou, ja. It was a parallel project together with the excavation of a German Messerschmitt in Hallum, about 16 kilometers from here. And all the soil that was dug up in Hallum has to be brought here to the processing location right behind us. So the soil from there is processed here. At the same time they were working here by flattening the seawall and making a temporary seawall behind me, and also placing the sheet piling here around the excavation pit. And the sheet piling is about 25 meters. So it's very impressive. And everything is done here. All the soil is processed at the processing location right behind us and is sieved in order to find the smallest parts from the wreck, and especially from the crew members. Oké, in Hallum hadden wij een kuip van 15 bij 15 meter met de aannemer Leemans daar keurig gemaakt. En daar zat het vliegtuig 8 meter diep. Hier hadden we een 7 meter hoog zeedijk. Dan kunt u zich voorstellen dat je met heel veel kiloliters zaken moet gaan doen. We zitten hier bij een UNESCO-gebied. De dijk, dat is eigendom van het Wetterskip. Je zit met het Rijkswaterstaat, je zit met Natura 2000, ik noem zomaar een aantal zaken op. En gelukkig gaan we hier in Dokkum, en ik zie hem, ja, hij verstopt zich bijna, maar dat is de burgemeester. Die heeft gewoon heel kordaat doorgepakt, ook met de raad. En telkens als er issues waren, gelooft u maar, we hebben heel veel issues gehad. Want zo'n proces als dit, nou, daar heb je normaal toch echt wel 1,5-2 jaar voorbereiding voor nodig. En met ons team, onder andere met steun van de burgemeester, maar ook vanuit Binnenlandse Zaken, wat regelmatig bij moest brengen, hebben wij dit erdoor gedrukt, ongeveer een half jaar. Nou, en dat is een heel werk. We gaan naar de put. Yes, it was done quite hastily, within about 6 months. Normally you would use about a year to 1.5 years to make the preparations for an excavation like this one. But especially the mayor of Noord-Eerst-Friesland was very decisive and did a good job by arranging all the permits needed for a project like this. The environments here are difficult because it is a heavily protected environment. So it's there's nature protection here. It's a UNESCO environment. So you need lots and lots of permits to have the job done here. Oké, deze ontgraving hier, dat begon hier met een gat in de zeedijk. Die zeedijk is 7 meter hoog. Daarna moest die kant van de dijk dicht met een tijdelijke zeekering. U ziet hier een put van 25 bij 25 meter. En daar zijn we ook weer 7 meter omlaag gegaan. Dus al met al praat je over een diepte van 15 meter. Voordat zoiets gebeurt moet je bodemonderzoeken doen, dieptedetectie en allerlei andere zaken. Inmiddels zijn we dus op diepte. Het vliegtuig is er eergisteren uitgehaald. Als je goed in dat gat kijkt, dan zie je eigenlijk als het ware de contour, de breedte van het vliegtuig. Het vliegtuig is vanaf die richting, is die er onder een hoek, nou, ongeveer van 80 graden, is die erin gegaan. Dat kunnen we zien. We hebben namelijk gekeken naar de vliegtuigmotoren. Daar staan motornummers op. Je hebt archiefstukken en dan kunnen we precies zien wat de bakboordmotor is en wat de stuurboordmotor is. En in dit geval, het vliegtuig is vanaf die kant is die op de kop in het gat gegaan. Nou,
Thank you. Yes, well, they began digging here from the top of the dike till the bottom of the pit is about 15 meters. So it's quite an excavation pit here. The last remains of the Vickers Wellington HE346 were removed earlier this week. And it turned out that the plane came from the seaside and crashed into it with about 80 degrees, so pretty steep. And what you see here below are the contours of the plane. And the plane was lying upside down. That we can conclude that because the two engines were found, and the engines have engine numbers, so we know from archival sources which engine was the right and the left one, and so we can conclude now that the plane was lying upside down. Als u straks hier beneden kijkt, daar hebben we een van de motoren neergelegd en een wiel, een rolwiel. Dan ziet u ook groen water. Nou, dat groene water, dat doet u gelijk denken aan milieuzaken. Want ik heb altijd met milieu, ecologie, maar ook archeologie en munitie van doen. Maar in dit geval heeft dat niks met milieu te doen. De verkleuring van het water wat u hieronder ziet, dat is een beetje groenig. Dat is nog echt van de diemarkers van toen. Diemarkers zijn verfzakjes wat die jongens bij zich gaan voor een noodlanding op zee. En ja, dan krijg je zo'n verfvlek op het water. En dat is wat je hieronder ziet. Ik wil graag voorstellen, terwijl hij de vertaling voor me doet, dat de familie eventjes hier naartoe komt. Die wil ik als eerste een kans geven om in de ontgraving te kijken. U kunt foto's maken en daarna gaan we heel langzaam die kant op. En dan wil ik nog eventjes met u boven op de dijk staan. Heeft u ook nog een heel mooi uitzicht. En dan heeft u dit stuk gehad. So on the bottom of the pit is one of the engines now, and there's also a bit of green water. That's not polluted. It's the dye marker which was on board of the Wellington. And I ask the families to step forward now and have a first look here in the excavation pit. It's unbelievable, isn't it? Maar deze, nou ja, je zo'n hast deze vlammende flyby van Fjouwer F-35's. Ja, de betankingsdienst hier afsluiten op de Zeedijk. Ja, bij het gat werd de 5 bemanningsleden van de Vickers Wellington ja, uiteindelijk opgeroepen binnen en uiteindelijk ze naar hun laatste restpak gaan.